Dus ik ben Michel de Wilde, ik ben een van de curatoren van het Triennale. Ik ga het vandaag hebben over Mounir Shahroudi Farman Farmayan, de Iraanse kunstenares die in de gebouwen van het Groot Seminarium een nieuw werk zal tonen, namelijk de fonteinsculptuur Fountain of Life. Mounir Shahroudi is de ouderdomsdeken van deze triennale. Ze is geboren 1924 in Qazvin in Iran. Dus de dame heeft een respectabele leeftijd, 94 jaar. Zij is een internationale ster. Zij staat voor een soort van modernisme in de jaren 60-70, die los staat van het Westen. Het is een soort van antwoord van Iran, de Iraanse kunst, op wat is nu moderne kunst. Oké, wij doen aan moderne kunst, maar we vertrekken vanuit onze eigen basis. Voor Brugge die heeft zij een fontein ontworpen, de Fountain of Life. Die levensfontein heeft natuurlijk met water te maken, maar ook met die symboliek die er weer in zit. Cirkelmotieven die staan bijvoorbeeld voor het ideale universum bijvoorbeeld. Het hexagon, de zes hoeken die daar werkt zijn mee, met allerlei symbolen. Uiteindelijk is het een soort van ideale wereld, ideale geometrische, mathematische wereld, het ideale universum die zij brengt naar Brugge. En de fontein heeft natuurlijk ook te maken met haar Persische achtergrond, waar dus de fontein en de Persische tuinen een enorm belangrijk aspect waren. Symbool van puurheid bijvoorbeeld, van kosmische verbindingen ook, en uiteindelijk natuurlijk binnen de fluïde, bewegelijke, liquide stad.